I can hear her heartbeat for 1,000 miles. Meneer de directeur, ik weet niet hoe het kwam, maar ik vond dat zo'n mooi gezicht dat ik niet kon wachten om het nog eens te doen. Maar wel opzettelijk. Ik weet het, ik had het niet mogen doen, maar het was sterker dan mezelf. Vanaf die dag wou ik alleen nog maar strijden. Al die confessie pesten. Op een dag ontmoette ik Harry van Hooglaar. Hij zei dat hij mijn vriend wilde zijn, omdat hij ook graag perste. En zo ging we samen op pad. Als we dat hadden, pakten we wel eens iemand zijn plaats af. Maar Harry van Hooglaar was altijd de grootste verlicht. Hij wilde altijd het meest af. Ikzelf van eigenlijk nooit. Zeg veel aan mijn toe. Zeg veel aan mijn toe om mijn broertjes en zusjes te helpen. Wanneer we weer eens geen eten in huis hadden bijvoorbeeld. Ja, papa is al lang dood. En mama, die heeft problemen met het staan. En als ik het niet doe, die zal een ander mijn broertjes en zusjes zorgen. Eigenlijk ben ik toch nog niet zo'n slechte jongen, mevrouw de directeur. Alleen staan de omstandigheden wat tegen. Weet u dat ik u als voorzitter van een voetbalclub van ons dorp alleen van het spel gered heb? Mijn meneer de directeur, zoals iedereen weet bent u de voorzitter van een voetbalclub van ons dorp. En u persoonlijk aanvoerder van het team. Wel nu, Bruno de Bruin had kritiek op het feit dat u zomaar aanvoerder kon worden. Want geef toe, eigenlijk kan hij helemaal niet goed voetballen. Bruno de Bruin wil zelf aanvoerder worden. Dus hij sprak de twee beste spelers van het team aan. Harry van Hooglaar en Tim de Kater. Tegen onze tegenstanders van FC Bosdorp wilden ze zo slecht spelen dat FC Bosdorp zou winnen. En dan zullen we de schuld afschuiven op hun zoon, dat niemand van ons als aanvoerder zou willen. U weet dat in die week Harry van Hooglaar van de trap viel, Tim de Kater in de rapslang liep en Bruno de Bruin tegen een geparkeerde auto aanreed? Toevallig? Nee, natuurlijk niet. Het is mijn schuld dat ze alle drie gewond raakten. Maar zo kon ze een plan uitvoeren en kon uw zoon aanvoerder worden. Meisjes en jongens, ik ben ervan overtuigd dat ze onze mening moeten hebben. Eigenlijk is hij niet een slechte jongen. Het blijkt zelfs dat hij niet de enige is die soms aan iets wat uitsteekt. Vanaf nu behandelt iedereen hem met respect. Bruno en Harry, jullie hebben de hele tijd gedaan alsof er een stuk gevoegd was. Maar je bent zelfs geen haar beter. Mijn straf zal niet vals zijn. Maar waarom? Dat weten jullie verdomd goed. De rest van het schooljaar komen jullie elke woensdag en middag afvalverslagen op school. De toiletten schoonmaken, de zolder opruimen en dat oude stinkende kippenhokje in de tuin afbreken. Meneer de directeur, een oude pastoor uit mijn familie heeft nooit in het gezicht dat ik pas een betere jongen zal worden nadat ik de voet op beden vaak van onze lieve vrouw van de boodschapel geweest ben. Ik denk dat ik dat maar eens zal doen. Maar dan moet ik eerst nog even thuis plan. Mijn broertjes en zusjes, begrijpt u? En ook Bartje de Haar en Bel van Bira. Nee, dat is niet alleen
átérni olyan dolgokhoz. Értjük? I can hear her heartbeat for 1,000 miles, and the heavens open up every time she smiles. And when I come to her, that's just where I belong.